De lamp maar uit. Ik wil sterren zien. Ja. Het is weer tijd voor. Check. Ik zo. Ja. Check, zo en ontdek. Als het echt juster is, hè, dan kun je zo volle sterren zien. Ik zie je dan altijd om de grote beer. We nemen dat ik wel het stalpandje. Zo, ja, daar hak hem. Oh, maar hij zit verkeerd om. Zo. Ja, dat is beter. Mooi, hè? Weet je hem trouwens dat er in Nederland haast net een plakje meer te vinden is dat het echt juster is? Dat komt door al die sterren. Dat jongens de lampen omkeren bij de voetbalvelden en langs de dieken. We nemen dat echt wel luchtversmarging. Want al dat lucht beschut meer fossiele brandstoffen en dat beschut meer uitstoot van kooldioxide. En dat is weer heel slecht voor het milieu. Als het in deze check je al liet op ziek naar het donkerste plakje van onze provincie, wordt er in het juster het werken onder dieken en werken te mem van Jildau in het crematorium. Dit alles en meer. Nice van. Deze weken. Frisdrank, vooral mayonaise en curry en zo. En chocolade helemaal net, ja. Een hele list met lekkers en ietsen mij het net eten, want er zit zoeker in. En ietsen en de oren tweede klasses van de MAVO van het Dokkinga College in Dokkum wil het 10 dagen lang geen zoeker eten. Het is een zelfbetocht experiment om te zien hoe volle zoeker ze oors altijd binnenkrijgen. Alle bijen hadden nou een etensdagboek bij. 'S Middags heb ik gegeten brood met kaas en water. Om 4:30 heb ik een appel gegeten. De leerlingen binnen benijd wat er met hun lichaam gebeurt als het volle zoeker is. En wat er gebeurt als het geen zoeker is. Ietsen viel hem zonder zoeker volle beter. Ik merk ook zo dat ik me volle beter kan concentreren op school en zo. Ik vind het heel goed. Deze weken. De huskies van Sandra Berenschot uit Drachten kunnen net wachten. De 8 sliedenhoeden binnen in training voor een grote wedstrijd in de Franse Alpen. Dat is in januari. Eigenlijk is het nou te warm voor de honden om te draven. Een husky heeft natuurlijk veel vacht. Ze moeten werken en een hond transpireert vanuit zijn voetzooltjes en zijn tong. Dus daar kun je wel nagaan. Ga maar eens rennen in het bos met een bontjas aan. Daar krijg je het zelf ook al warm van. 1, 2. En dan gaat het los. De honden hebben gong. Ze draven wel 26 kilometer in de uur. Rem los. Maar omdat het zo warm is, hoegen ze joert maar een lietstikje. Deze weken. In de bosken van Langwaar weer verliezen weken vreet een Halloween spooktocht. Rimmer en Michel dwadden hier om mij te dwan. Binnen Rimmer en Michel net bang in het zuster? Nee. Het is Net echt. toch niet echt. Maar eerst eten. Verzels stier de griezeleten op het menu. Wel lekker. Een patatje. Ja, Een kopje bloed. Maar je vinger ernaast. Wiermen erop. En dat is een lekker eten voor je. En daarna het bosje in. Van oorsprong is Halloween een Iersk feest. De Kelten vierden op 1 november het naaie Ier. De simmer weer dan voorbij en de tjustere winter begon. In de nacht van 31 oktober vierden ze het naaie Ier terug vuren en kerstjes aan te steken. En naar boeten te gaan om de deren te eren. Zo stonden het waren. De Engwiedesboeken toch net. nee, ik heb er enige meegemaakt. Achter je! Spannend, hè? Daarin Langwaar. Als Jim nachts heerlijk lezen te draaien met oer spooktochten, wordt er toch een soort mensen heel hard werken. In het ziekenhuis is de nachtzuster of de broeder aan het werk en de bakker maakt nachts vast kabalenmaatje. Maar ik in de diekenbouw wordt nachts werken. Op een protte plakken wordt nachts onder dieken werken. Likos hier bij de Werpsterhoek krekt onder Ljouwert. Om te kunnen werken moet je dus een gedeelte van de weg kunnen afsluiten. Dat kan alleen 's nachts of in de weekenden. Er wordt dus nachts werken om te roodijs oors lange files ontstaan zoren. Meesken komen dan te let op haar een uitspraak. Hast in heid of mem verst wel rusprottelen jet. We werken hier met 3, wat wij zeggen, mobiele kranen. Dat zijn dus die hier op de voorgrond zitten. We hebben er 3 van. Daarnaast hebben we 6 grondwerkers. Dat zijn
allround vakmensen in ons soort werk, die eigenlijk van alles wel kunnen. En daarnaast hebben we nog 1 chauffeur. Hoe is het nou om een hele nacht te werken? Oh, daar heb ik net vol last van, ja. Op dit werk gebeurt het wel eens. Hè? Dat wij dag en nacht omdraaien. Maar ja, in de fabriek doen ze het om en om. Hè? Ja, weken achter elkaar. Die ene week betiert, de andere week laat. Dus dan zal het makkelijker zijn als voor u, denk ik. Nou, hoe is het nou om dat dag- en nachtritme helemaal om te draaien? Ja, je hele ritme gaat oorzaam. En dat is wel wat vervelend, ja. Ja, wij pakken het rustig net, omdat wij... Het is een paar dagen. Hè? En dan best op laatst, dan merk je het wel eens. Dan denk je, nou... Hartstikke ben? Ja, 12. Just je dan nog wel? Ja, medisch. En dan moest we aan het werk, dus het is maar een paar uurtjes even. Ja, tussen de medisch lijst misschien nog krijg ik erbij uit. Nou ja, voor de rest is dan medisch dat ze het squallen komen, dan sjeuzen even. Ja, het is net mooi natuurlijk, want je had al even dat je ziet jongens even nooit eten sjeuren en dat soort dingen al. Ja. Ja, het komt zo voor, dus ja, je moet ook een beetje aan het werk denken. Maar nachts zo'n dikwerkje is wel gevaarlijk. Kwartlien is er nog een slim ongeluk gehad op de A12 bij Woerden, toen de vrachtwijn op een groep werkers inrieden. Ian van Harren kwam daarbij om. Het is ook echt de zaak om goed na te denken over hoe ga je werken en hoe zet je de afzettingen op de weg. Om het zo veilig mogelijk te maken had de werkman reflecterende kleren aan en een helm op. Verder is er op die plakken extra verlichting en waskogingsboeren. En je moet je aandacht er heel goed bij houden dat je niet in gedachten bijvoorbeeld een keer buiten de afzetting stapt. Maar ja, dan ben je zo aan de beurt. Ja. Dus het is echt wel even het kopje erbij houden. Uit zijn de gevaren vinden de malien het toch heel leuk om in het zusterronde dik te werken. Het is wel intensief, maar het is ook wel mooi werk. S'nachts sta je wat gezellig en ja, ik vind het wel mooi. Ja. Gezellig, op wat voor wie is het dan? Ja, je houdt wat meer willen dan Oost, denk ik. Ja. Ja. Dat kan ik me wel indenken. Wel een apart sfeerken nachts. Dat is even zien in wat voor sfeer een aliet is. Weet je het nog? De vorige weken wie ze in Sloppeterp en nu is ze in het Noorderleeg. Zo. Ja. Aliet! Noordelijke kind haast net, hè? Hallo daar, Reinoud. Ja, ik tocht wintertiert en zo. Laat mij nou maar eens het donkerste plakje van de provincie opzieken. En ik weet het niet 100% zeker, maar ik denk dat het hier is. Bij het Noorderleeg met een grut stik natuurgebied oergeert in de Waadzee. Geen streetlampen te zien hier. Maar best er net bang in het donker? Sjost om eens neer straks. Mis, kist wel wat zien in het donker? Daar is een trucje voor. Je mag niet rejocht zien naar datgene wat zien was, maar krijgt de nijst. Snap ik net. Litjen. Jongen, dat kennen we ons niet. Het is geen nacht. Maar zolang het Sofia net is, kunnen we wel uitlezen hoe dat werkt. Zo, Reinoud. Dit is die erg. Oh. Maar die pupil, dat wist. En de lens. En hierachter zit de ergbol. En dit liep het misschien saai, maar het achterste is eens het meest interessant. Want dit is simpel, hè, Reinoud? Licht komt binnen via de pupil naar de lens. Die bundelt dat licht en stuurt het terug naar achter. En wat je achter gebeurt, dat is een soort van computerwerk. Want daar wordt dat licht omzet in informatie naar de hersens. Zodat die hersens denken kunnen, hé, een hinder. Of, hé, een krietje. En dat achterste van het erg, die computer, die had 2 onderdelen. Kegeltjes en staafjes. Die zitten hier. Die kegeltjes die kunnen heel scherp zien als het licht is. En die kunnen kleuren onderscheiden. Staafjes die kennen dat niet. Maar staafjes die kennen weer maar een heel iets beetje licht aan. Dus hoe die, als het licht is, dan zijn het de kegeltjes die het werk doen. Maar
als het boeten tjustig wordt, dan ben het de staafkes die ervoor zwaagje dat is toch nog wat schenk is. En nou komt het. Omdat het volle vaker en beter schimmas bij lucht, had die kegeltjes het beste plak in de ergbol kregen. In het midden, rjocht achter de lens. Het jocht dat binnenkomt, kan sa hoppa, in één keer terug, rjocht uit naar de kegeltjes staan. De staafkes die zitten wat meer onder de zijkant. Ja, heel sneu, maar een beetje op de tweede rang. Onhandig eens, want nou met dat lietse beetje lucht dat binnenkomt, ek nog een bochtje meidje. En precies dat kist het zelfs oplossen. Toch niet rjocht naar de dat geen te zien was het zien worst, maar krijgt de nijst. Dan kan het lucht in een rjochte line sa hoppakee naar de staafkes staan. Is dat echt weer? Ja, dat is echt weer en ik zit te chillen. Ik lees me rechtszek derdel. Hier in het chester. En nou wil ik de rechtszek zien. En ik weet dat hij daar leidt. En ik zie die kant op. Ik zag hem niet. En nou verschouw ik mijn blik. Die kant op? Ja, ik zag hem. In mijn ooghoek zag ik de rechtszek daar liggen. Nou ging ik even om met mijn blik. Hij is voort. Ik zie naar de zijkant. Ja, daar is hij weer. Nou, zo werkt het dus. Wauw, du hast gelijk. Cool, hè? Oké, dus ik nou naar mijn slierplak daar, ook de wijn nog fijner kind te mensen. Hey, tot de volgende keer. Dikke doei. Dus wel voorzichtig. Ja, doch ik. Doeg. Hallo. Natuurlijk. Hoi. Hoi, En dit jongen? wat ben dat? Het liet je wel verraten. Dit paddenstoel. Die zit hier in de boekenbeem aan. En dan zo denken van wat moet hij nou op een boekenbeem? Zij profiteren heel wat van de beem. En dat gaat ik ten koste van de beem. Dat is voor de beem heel spietig verzeld. Maar de paddenstoel kan goed gedijen. Ja, maar dit is gewoon een levende boekenbeem. Kijk ik zien, er zitten bladeren aan en alles. Maar kijk ik zien dat hij net echt heel zoen is. En de kerst, als het naar de barst jost, dan jost ik dat er gutte stikken skars, die kerst er zo broccoli. Het is gewoon, ja, die beem is gewoon ziek als je. Maar ik denk als die rond peri wegkomt, is deze beem dier. En dan op een gegeven moment valt hij ook om. En dan wordt hij eigenlijk helemaal vertat, door paddenstoelen en ik terug insecten die dan in het derde hout kroepen. Dus eigenlijk bloot er dan helemaal niks over van die beem. Hij wordt eigenlijk gewoon helemaal door de natuur oprommen. Dus op zich is het een hele mooie taak van dit soort paddenstoelen. De mem van Jildal werkt in crematorium De Waardhof in de Pijn. Een crematorium is een gebouw dat mensen die het stoom binnen in de oven cremeerd worden. Best eng en daarom neemt Jildal haar klasgenoten van basisschool De Plotter uit Drachten mee naar het crematorium om daar haar spreekbeurt te houden. Welkom bij Monita Crematorium Waldhof. Dit crematorium is gebouwd in 2005. Ik heb besloten mijn spreekbeurt niet voor de klas te doen, maar jullie hier een rondleiding te geven. Loop maar achter mij aan. Altijd als ik vriendjes en vriendinnetjes vertel dat mijn moeder hier werkt, vinden ze dat altijd heel eng en zo. En daarom wilde ik eigenlijk vertellen dat het helemaal niks engs aan is. Dit is de kantoor en de muziekkam van het crematorium. Als er iemand dood is, komt de uitvaartverzorger langs bij de mensen. Dan belt hij hier om een plechtigheid te regelen. Gaan we nu naar de informatieruimte. Ik heb vorig jaar mijn opa verloren. Die had Alzheimer. Toen ging het heel slecht met hem. Hij at niet meer, hij dronk niet meer. En
hij kon ook niet meer praten, want hij werd weer een soort babytje. Toen is hij 'nachts om 3 uur is hij overleden. Toen hebben we een soort uitvaart geregeld en het leek net alsof hij sliep, dus dat was echt heel mooi. Dus hij is gecremeerd. Ik wist niet hoe ik echt moest reageren, want ik had het nog nooit meegemaakt of zo. Als iemand gecremeerd is, moet de as, wat overblijft, 4 weken in het crematorium blijven. Daarna mag het mee in een mooie sierurn, zoals deze. Nu weet ik wel hoe ik ermee om moet gaan met dat en dan kan ik het wel gewoon vertellen. Omdat je hem er tussen soort toe praten. Ja. Dit is het uitvaartkantoor. Hier werkt mijn moeder. Zij is uitvaartverzorgster van de Monita Friesland. Als er iemand dood is, wordt ze gebeld en gaat ze erheen. Ze praat met de familie over of degene die dood is begraven moet worden of gecremeerd en welke kist ze willen. Wist dus zo dat het zagiert? Ja, eigenlijk wel, maar mijn pa is zeer kwaad en nog cremeert. Ik vond het wel net zo heel erg leuk, want ik heb die laatje reek begroeven. Dus ik vind je net zo heel erg leuk, maar ik vond wel dat ze het goed in had. Dit is de ovenruimte en de oven. Mijn moeder doet nu even de oven open. Je ziet ook geen vuur. De oven wordt eerst voorverwarmd, net zoals de oven bij je thuis. Daarna wordt de kist erin geduwd. En dan gaan de deuren dicht. Dan drukken ze op start en gaat het cremeren beginnen. En vies het nou ook wel goed dat je hier een spreekbeurt over had? Om ik over oren ben die ik misschien nog nooit meemaken heb. Ja, want dan werd ze wel geïnformeerd over de dingen die ze nog niet wist. En dat is wel handig om te letten voor als het ooit handig om te weten voor als het ooit gebeurt. Dit is dus de aula. Hier worden dus de plechtigheden gedaan. Hier staat de kist en daar kunnen de mensen nog wat vertellen over de overledene. Meestal gaat familie als laatste naar de koffiekamer, omdat zij dan nog even afscheid kunnen nemen. Dan gaan wij nu naar de koffiekamer. Als je naar huis gaat, ga je de familie condoleren. Condoleren is dat je zegt dat je het erg vindt dat degene dood is en daar geef je dan ook een hand bij. Nou, er waren een paar die vonden het wel leuk, denk ik. Maar er waren ook een paar en die moesten erom huilen en gingen dan even weg. Die gingen even mee met zo'n uitvaartverzorgster. En dan gingen ze even weg. En dan later kwamen ze weer terug als er iets was waar die wel bij kon zijn. Dankjewel, ook voor je spreekbeurt. Ja, Jildau, die mem had een bijzonder beroep en Doke is er heel goed over vertellen. Dit weer al even deze week. Sjogge net de zuster in, dan check ik je morgen weer weg. Houdo! Zo. Check, sjog en ontdek! I was sitting in the living room, a really nice room to sit in. But I had a big handmade blanket that didn't quite fit in. It must have been made by someone who really likes knitting. But probably not Coco, the cute little cuckoo calico kitten. Coco, the cute little cuckoo calico kitten. Coco, the cute little cuckoo calico kitten. It's for her this simple song was written. Coco, the cute little cuckoo calico kitten.